Een vis, dat is een ijskoker. Een koe. Wat is een koe? Een koe is een boer. Haai, die is dicht bij als mensen kijken bij die boek en die haai die zit zo dicht bij het hoofd van de mens, dan is dat grappig. En ook als er zo als er haaien zo snelheid naar die boot en die doet kapot en daarna gaat die haai weggaan. Staat een koe. De koe zegt roekoe, roekoe. Hij was naar de bakker gegaan en hij belde zijn moeder en hij zei, wat moet hij kopen? En zijn moeder zei, ik heb het al uitgelegd. En toen ging hij terug naar huis en zijn moeder zei, ga terug naar de bakker. En hij ging naar het kerkhof en hij was daar aan het bidden dat zijn moeder doodging. En daarna was zijn moeder doodgegaan, maar zijn vader was teruggekomen. Heeft Jantje een vader, ja of nee? Er was een zwerver die was buiten en die was in de vouwbak aan het slapen. En waarop de jongen zei, hoop op je dat ook niet has. Er is een Marokkaan, een Belg en een Turk. Ze gaan op hotel en de Belg gaat in een kamer en er is een spook die zegt, ik ben de spook met zwarte handen. Ik ben de spook met zwarte handen. En die Belg gaat naar de Turk en die zegt, wil jij met mij verwisselen van een kamer? Ik vind dat zo'n saaie kamer. Hij zegt nee. Oké, ik ga verwisselen. Die Turk gaat naar die kamer, hij zegt, die spook zegt nog een keer, ik ben spook met zwarte handen. Ik ben spook met zwarte handen. En dus die Turk gaat naar de Marokkaan en hij zegt, wil jij wisselen van kamer? Hij zegt, oké. Hij zegt, maar ik ga eerst mijn couscous meenemen. Die Marokkaan gaat naar die kamer. Hij zegt, die spook zegt, ik ben spook met zwarte handen. Ik ben spook met zwarte handen. Die Marokkaan zegt, ga je handen wassen en kom mee couscous eten. Gisteren ging was ik aan het eten en moest ik naar de wc. Opa ging naar de markt en die zag een 10 euro en die zei tegen zijn opa, opa, er is 10 euro. En dan zei de opa, nee, je mag niets van de grond pakken, dat is niet kloppen. Dan ging hij verder en dan zegt hij 50 euro. Dan zei zijn opa, nee, je mag niets op de grond gaan pakken. Dat is een kloppen. Dan ging hij naar het bos en dan valde opa in een grot. En dan zei die tegen Jantje, ja Jantje, help mij. Ik ben gevallen in de grot. Toen zei Jantje, nee, ik mag niks van de grot pakken. Klaar. Jantje moest van zijn vader naar de winkel gaan om een pak sigaretten te kopen. Hij ging naar de meneer en zei, een pakje sigaretten alsjeblieft. Maar de meneer zei, nee Jantje, daar ben je veel te jong voor. Hij ging naar zijn vader en zei tegen hem, papa, ik mag dat niet kopen voor jou. Toen zei zijn vader tegen hem, zeg tegen de man, jij bent 16 jaar, je hebt 3 kinderen, jouw oma is gestorven en jouw creditcard is door de wc gespoeld. Hij zegt, oké. Hij gaat naar die meneer, zo, meneer, een pakje sigaretten alsjeblieft. Zo, nee Jantje, je bent veel te jong. En dan is zo, maar nee, ik ben 3 jaar, ik heb 16 kinderen, mijn oma is door de wc gespoeld en de creditcard is gestorven. Meester, de jongen, hij is echt stout. Hij zegt altijd, als hij in de klas zit, hij zegt altijd zo, vroom, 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 vroom. De meester heeft hem gehoord en daarna, de meester heeft zo gezegd tegen hem, stop eens daarmee. Als je dat nog 1 keer doet, dan ga je naar buiten gaan staan. Hij heeft dat nog weer gedaan, vroom, vroom, vroom. En daarna, de meester heeft zo gezegd, de meester was echt boos. En daarna heeft hij zo gezegd, ga nu naar buiten. En daarna heeft hij zegt zo tegen meester, sorry meester, ik heb geen zin.